Hi, Bas van der Zwaan. Het is net dat ik nu naar het werk moet, dus is een beetje, Pinkpop en alles komt eraan, dus ik ben een beetje... Is dat je Pinkpop outfit al? Dat is een beetje Pinkpop outfit, ja. Nee, maar wat doe je op Pinkpop dan? Nou, er is op dit moment gesprek of ik volgend jaar Pinkpop overneem, maar ik zeg daar nog helemaal niks op. Dus op dit moment, maar ik zit hier ook bij de brug hoor. Je mag rustig komen filmen als je iets belangrijks moet hebben. Nou ja, vertel even, want dit is Eigelshoven eigenlijk, hè? Ja, dit is eigenlijk zo. Ja. Waar komen jullie nu vandaan? We zijn net in Kerkrade geweest Ja. in Chèvremont. Maar want ik zie daar een slaapzak hangen. En... Ja, de brug is eigenlijk een beetje... Nou kijk, de brug is officieel een terrein tussen gemeente Kerkrade en gemeente Landgraaf. Hè? Ja. En je moet het zo zien, die splitting in het midden, Ja. als je die splitting ziet. Aan de rechterkant is gemeente Landgraaf Ja. en alles wat... Morgen. als we die indeling moeten geloven. De linkerkant Ja. is gemeente Kerkrade, CQ Eigelshoven. Oké. Dus Eigelshoven, Kerkrade, tot bij elkaar. Ja. Nou, we hebben op dit moment een probleem, dat is een beetje overheidspolitiek, overname van Landgraaf door Heerlen. Oh, de fusie. herindeling. Ja. Ja. Maar daar heb ik nu eigenlijk heel weinig tijd om daarover te praten, maar men is in Landgraaf niet eens daarmee. Dat klopt. Dus dan komen er een heleboel rare spelletjes op. Ja. En dat gaat soms tot fysieke geweld en mentale geweld spelletjes. Dat moet men echt erbij zeggen. Richting jou. Niet alleen richting mij, alle die proberen Landgraafs doel om niet te willen fuseren, te blijven steunen. Nou ja, Megaland is een van de Landgraafse terreinen die dus aangrenzen aan het einde aan Kerkrade en Heerlen. Want het Pinkpop-terrein is hier vlakbij. Dat is vlakbij. Nou, Oké. dan rij je hier, als je dat wil filmen, rij je hier bij de volgende straat, bij de volgende brug. Hè? Ja. Links om de hoek. Ja, dan rij je gewoon rechtdoor, dan kom je aan een rotonde. Dan rij je dus rechts aan de rotonde langs een Shell-tankstation of een Minli. En dan ben je dus eigenlijk al op het Landgraafterrein, op het Megalandterrein. Maar is dit, omdat dit precies op de grens is, hè? Ja, dit is Is dit een plek van, volgens mij slapen hier mensen? Ja, dat klopt. Dat is ook voor Pinkpop en de fans van Pinkpop een hele belangrijke plek. Want iedereen heeft het zo ongeveer op zijn mobile staan. Ja, headquarter, wat je daarop ziet staan, headquarter en zo. Daar staan een heleboel dingen op die voor Pinkpop fans heel belangrijk zijn. En Pinkpop hoort bij Landgraaf. Wat we begrijpen is, sinds Heerlen dus nu probeert Landgraaf in te pikken. Ja. Het gaat natuurlijk om geld wat via Pinkpop verdiend wordt, want dat is een megaconcert, 80.000 per dag. Dat is al 250.000 mensen per 3 dagen, ongeveer. Hè. Dit jaar jammer genoeg niet helemaal uitverkocht. Het mogen duidelijk zijn, Megaland is, Jan wil volgend jaar ophouden en dat is Heerlen wel flink snel bij. Jan wil volgend jaar ophouden? Ja, ik denk het wel. Het voelt niet goed. Ik weet niet, misschien wil hij volgend jaar ook nog een keer doen, maar het voelt niet meer goed. En daar gaan dan een heleboel spelletjes lopen. Hè. Dus het terrein maakt winst. Het terrein is Megaland is een... Maar zei jij nou net van dat jij misschien dan de nieuwe Pinkpopbaas wordt? Nou, het was een tijd in gesprek omdat ik ieder jaar uitgenodigd ben voor de Engelse bands om te komen. Ja. Maar ik zie met die persoonlijke aanvallen dus op mij, ik zie daar helemaal vanaf. Ik heb daar dus echt... Ik ben nu uit Spanje gevraagd om wat voor kunst en muziek te doen, maar ik doe op de manier hoe het gaat in Limburg valt het best wel nog mee, maar met een paar idioten die je hier in Duitsland en in Noord-Nederland hebt, daar zie ik helemaal, daar moet je erg gek zijn om voor die jeugd nog... Wat doe je normaal gesproken op Pinkpop dan? Ik ben gast, gewoon, eregast. Ah zo. Van Jan en ik mag een dagje komen, Engelse bands een beetje begeleiden, een beetje, dat is voor hun voor de meeste bands een opstart, hè? De eerste keer. En waarom begeleid jij Engelse bands? Heb jij connecties Ja, ik heb daar? met de muziek in Amerika en Engeland veel connecties, ja. Maar ik heb op dit moment, hoe zeg je dat, tegelijkertijd in Spanje een project lopen en daar is nu een heleboel geworstel, gerangel. Nu probeert Heerlen dus volgend jaar, die weet het volgens mij ook, dat Pinkpop misschien nog doorgaat of door iemand anders. Misschien door iemand uit Heerlen, ik weet het ook niet. In ieder geval, het maakt veel geld en Heerlen heeft geld nodig. Hè? Mogen wel duidelijk zijn. Het draait allemaal om geld. Dus eigenlijk, wat jij nu zegt, is dat de gemeente Heerlen probeert om
Pinkpop in te lijven. Ja, want het hoort bij Landgraaf. Hè. De gemeente Landgraaf verdient per jaar natuurlijk aardig aan. En als Landgraaf straks bij Heerlen hoort, dan gaat dat geld natuurlijk naar Heerlen. Dat snap je ieder wel. En het is natuurlijk een mega festival. Dus, en het is niet alleen maar één festival, maar Jan heeft ook nog een enkel jaar geleden de Rock Classic gehad. In augustus de Love Parade. Dus dat Megaland-terrein is een goed terrein voor alle activiteiten op het gebied van entertainment. En waar ken je Jan van dan? Nou, ik heb vroeger voor andere bladen, ben ik chefredacteur en uitgever van bladen geweest, waar ik hem heb eigenlijk leren kennen via het AH, dus al heel oud AH-magazine. En toen heeft hij de eerste keer bij mij in het magazine mogen staan met Pinkpop. En sindsdien is dat eigenlijk een beetje zo gebleven. En welke bladen heb je nog meer? Ja, in Limburg een blad wat heet Top Limburg, maar Top Business Limburg. Dus dat is al een aantal jaren geleden. Maar dat heb ik voor Maastricht met name gedaan. Maar ja, voor Limburg. Van noord tot zuid. Oké, en je zei zojuist van ik ben op weg naar mijn werk. Ja. Wat ga je nu doen dan? Nou, ik ga hem eigenlijk zo op de markt een beetje uit hebben. Ik heb heel veel klanten toevallig uit Duitsland die ook graag even contact willen hebben. Ja, ik weet het is een keer zo gegroeid. Dus, ja, we zagen dat inderdaad, dat er markt was in Eigelshoven. En dat is altijd een internationale markt. Voor Duitsers heel leuk. Die komen in massa's. Dus, Maar de markt is daar en jij loopt die kant op. En je zegt, nee, ik wilde even hier terug bij de brug. We hebben hier namelijk een jongen een negerjongen, zag je net. Hè? Ja, die net is weggelopen. Ja, die probeert voor de gemeente Heerlen hier dat gebied in te pikken. Hoe die het doet, weet ik niet, maar zolang hij daar is, ben ik er ook. En slaap ik ook daar. Oh, dus jij slaapt hier? Dus het is een kleine competitie gaande op dat moment. Want ik zat vroeger hier bij de brug. Ik was de enige die recht had hier bij de brug te komen zitten. Dat was de afspraak bij de gemeente Den Haag. En ik heb dat gebied toen eens een keer voor mezelf gehad. Dat wil zeggen echt als grondgebied. Ik had een huis op kunnen bouwen. Maar ja, toen zijn ze bij de gemeentes gekomen en hebben me een ander huis gegeven. Dus ja, toen... Maar de gemeente Den Haag, wat heeft de gemeente Den Haag hiermee te maken? Nou, Nederland wist toen, de indeling was toen niet duidelijk tussen de gemeente Kerkrade en de gemeente Landgraaf. Ja. En men heeft er 2 jaar zitten slapen of heeft de gemeentelijnen verkeerd getrokken. Nou ja, ik heb gezegd van zolang jullie daar niet uit zijn, ga ik gewoon via Den Haag lopen. En ik had een project lopen hier voor dieren die terug moesten komen. Dus ja, dat en kleine diertjes die hier eigenlijk aan het verdwijnen waren. En zo heb ik al 3 jaar, en toen kreeg die Pinkpop-fans vonden dit dus op een gegeven moment een erepunt, die brug, hè, heel belangrijk. Het is een soort van landmark voor Pinkpop. Voor Pinkpop heel belangrijk, maar voor heel veel fans in de wereld van Facebook en Twitter. Echt waar, wist jij dat? Ik kom in Spanje, ik kom in Californië, zegt iemand van ben jij niet de jongen van de brug uit Nederland? Zeg, kijk maar, ik heb hier een foto van de brug opstaan. Ik dacht, wauw, dus dat spreidt helemaal rond. Nou ja, sinds 3, 4, 5 weken heb ik nu bezoek van deze beetje rare jongen die negerjongen uit Heerlen. Die meent dat hij hier, iedereen zegt hij moet vertrekken, hij heeft geen recht om hier te slapen. Dus eigenlijk de ware strijd om de herindeling van de gemeente Landgraaf en de gemeente Heerlen, die vindt hier plaats. Die vindt die gaat tussen jou en die negerjongen. Nou ja, hij heeft niet zoveel power om het maar zo te zeggen, maar hij bewaakt natuurlijk wel een belangrijke punt. Daar is nog een ander punt die je goed moet zien, de gemeenteindeling waar Kerkrade aansluit op Heerlen. Dat is achter het Pinkpop-terrein, dus daar is het ook nog erg moeilijk. En nou ja, als je de krant van ik weet niet of je de Limburger wel leest, Dagblad de Limburger, 2 dagen geleden, stond het heel duidelijk met koeienletters in. Nou, de gemeente Landgraaf vindt de samenwerking met Heerlen op drijfzand gebouwd. En dat is het ook. Het is op drijfzand. De hele relatie en dat hele samenvoegen is dus via jij volgt dat allemaal op de voet? Nou, het komt via de provincie Limburg. Ja, ik moet het een beetje volgen zolang ik hier ben. Maar ik moet eerlijk zeggen, deze man die probeert natuurlijk mij de hele nacht, zet de radio aan, hij doet alles om mij een beetje te verstoren. Een soort van psychologische oorlogsvoering? Het is een psychologische oorlogsvoering, maar ik heb er zelf zoiets van, ik heb daar niet erg veel last van. Ik ben ook vriendelijk naar hem toe.
Is hij ook vriendelijk naar jou toe? Nou ja, soms dan probeert hij dus zijn spullen een beetje... Hij is wel vriendelijk naar mij toe, maar hij is dus eigenlijk gek. Heerle gebruikt iemand uit het Mondriaan-gesticht. Dus daarom kunnen we ook allemaal niks doen. Ik heb met de gemeente in Landgraaf gesproken, met de politie ook. Want die afspraken zijn hier heel helder. Als ik hier ben, sinds ik voor die dieren hier gezorgd heb, 3 jaar geleden al. Ja. En als ik hier ben, ik mag de enige zijn die hier is. Ondanks welke indelingen ook. Nou ja, hij vindt dat hij ook rechten heeft. Ik zeg, de jongen, komt iedereen hier aan en zegt tegen hem, je moet daar echt weg hoor. Nou, we hebben al spullen van hem gestolen. Ik hoorde, hij kreeg al wat om de oren, maar hij wil daar blijven. Hij is crazy. Hij komt uit Mondriaan, dat is Heerle, in Mondriaan Stichting. Dus, Even om het verhaal rond te maken, voordat jij doorgaat en wij ook doorgaan. Hoe verwacht jij dat het af gaat lopen met die herendeling? Nou ja, ik ben iedere dag 's middags bij de gemeente in Landgraaf, dus in de bibliotheek, die zit direct in het gemeentehuis. Het is duidelijk dat Heerle geld tekort komt. Want een grotere gemeente die dus dringend een kleinere gemeente nodig heeft om in te voegen. Meestal is het juist andersom. Hè. Kleine gemeentes voegen zich bij een grote stad in omdat ze daar meer voordelen van hebben. Maar blijft volgens jou de gemeente Landgraaf de gemeente Landgraaf? Ja, als het kan met alle macht en kracht. Ik heb gisteren met een jongen gesproken die woont in Wouwbach, dat is een gedeelte van Landgraaf. Ik zeg tegen hem van... Wordt er eigenlijk door de bevolking nog gestemd over zoiets? Hij zegt, hij weet van niks. Kost me dat straks meer als ik bij Heerle ingevoegd ben? Moet ik meer belasting betalen? Ja, nou, als je naar de projecten van Heerle kijkt, het maanprojecten waar ze allemaal geld op verloren hebben, zeg ik, ja, Heerle heeft geld nodig. Dus Landgraaf heeft goed geld, want Landgraaf heeft een goed festivalterrein. Pinkpop maakt per jaar toch enkele miljoenen, die ook Landgraaf goed beheert. Ja, ik snap de burgemeester even niet, maar we blijven wel zoals... Jij blijft strijden? Ja, en de gemeente ook. Okay. Want als het op drijfzand is gebouwd, we weten allemaal wat drijfzand is. Hè. Als de relatie op drijfzand, dat staat eerst vast, maar het begint dan op een gegeven moment met Heerle weg te zakken. Okay, en dan zitten we in problemen, krijgen we Heerle drugsjunkies, Heerle crazy, alles wat komt. De Heerle gebruikt Landgraaf dan als dumpgemeente. Kijkt naar de huizenprijzen, etc.